De Heer zij met u en met uw geest. Wij lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus: voorwaar, ik zeg u, wie niet door de deur, maar langs een andere weg de schaapskooi binnengaat, hij is een dief en een rover. Maar wie door de deur binnengaat, is de herder van de schapen. Hem doet de deurwachter open. De schapen luisteren naar zijn stem. Hij roept zijn schapen bij hun naam en leidt ze naar buiten. En als hij al zijn schapen naar buiten heeft gebracht, trekt hij voor hen uit, terwijl ze hem volgen, omdat ze zijn stem kennen. Een vreemde echter zullen ze niet volgen. Integendeel, ze zullen van hem wegvluchten, omdat ze de stem van vreemden niet kennen. Deze gelijkenis vertelde Jezus hun, maar zij begrepen niet wat hij hun wilde zeggen. Een andere keer zei Jezus tot hen: voorwaar, ik zeg u, ik ben de deur van de schapen. Allen die voor mij zijn gekomen, zijn dieven en rovers, maar de schapen hebben niet naar hen geluisterd. Ik ben de deur. Als iemand door mij binnengaat, zal hij worden gered. Hij zal in en uitgaan en weide vinden. De dief komt alleen maar om te stelen, te slachten en te vernietigen. Ik ben gekomen opdat zij leven zouden bezitten en wel in overvloed. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, weer een mooi evangelie. Nu in die paastijd, in die tijd tussen Pasen en Pinksteren, worden we meegenomen naar een tafereel uit het herdersleven. De deur, waarvan Jezus zegt: ik ben die deur. Maar goede vrienden, Jezus die kan dat zeggen, maar hoe vindt u die deur? Hoe vind ik die deur? Hoe weet ik nou dat ik door die deur binnen aan het gaan ben in mijn leven? En dat, goede vrienden, dat ligt verscholen in ons doopsel. Door ons doopsel gaan wij in die deur. Het doopsel is ook het sacrament wat al de andere sacramenten vooraf gaat. Dus door het doopsel ga je inderdaad door een deur. Je kunt de communie doen, je kunt het vormsel doen, je kunt al die sacramenten kun je ontvangen doordat je gedoopt bent. En het mooie wat Jezus ook zegt, hij zet die tegenstelling tegen zichzelf en tegen anderen. En van die anderen zegt hij, die kun je herkennen aan het feit dat zij stelen, vernietigen. Zij zijn er alleen maar op uit om te slachten en om een mens dus kwaad te doen. Niet te respecteren in zijn eigenheid. En bij Jezus, daar vind je juist het tegenovergestelde. Hij bouwt altijd mensen op. Hij vertelt dit verhaal en ze begrijpen het niet. En hij blijft rustig, en wij als gelovigen ook. En wij gunnen ons de tijd om dat verhaal te leren verstaan. En daar gaat het om. We krijgen van allerlei dingen naar ons toe en wij mogen daar het onze over denken. En dit, goede vrienden, dit is zo'n prachtig evangelie waarin Jezus vooral laat zien hoeveel geduld dat hij met ons heeft. Dat we hem durven herkennen als die deur die open gaat in ons leven. Door ons doopsel komen we in die prachtige kerk terecht waar zoveel mooie dingen zijn te leren die er vooral op gericht zijn om onze eigen waarde ook naar boven te laten komen. En die eigenwaarde van jezelf, die uit zich natuurlijk ten top in het feit dat we ook andere mensen in hun waarde laten.
Amen.